Larry van Vianen is de zesde van vanavond. Van Vianen zijn natuurlijk, worden natuurlijk grapjes gemaakt van Vianen, alsof Vianen van jou is. Maar weinig. Als je echt een stad of een dorp zou willen hebben, wat zou dan zou jouw lievelingsdorp zijn of stad? Om te hebben? Nou ja, jij van Vianen, dus ik denk misschien een ander leuk... Ja, ik ben er nooit geweest, maar ik vind Den Haag wel best. Dus Jerry van Den Haag wordt je artiest? Jerry van Den Haag, doe dat maar. Jerry van Den Haag. Zou kunnen. Hé, je hebt ook een hele grote fan en dat is je zus. Ja, ik moest zeggen zuster of zusje. Wat noem je de oud is ze? Mijn zusje, mijn zus. Ze is ouder dan ik. Als we het over dezelfde hebben als... Ja, van 34. Ja. Je zit ontzettend in de zaal te kijken. Want ik heb constant gedacht, als zij er nou maar is, want dat vind ik zo'n lekker idee. Waar is mijn zus? Nou, er zijn er wel een paar, maar... Ja, daar is een zus. Er is er eentje. Dan heb ik er nog één. Maar jij is er nog één. Het lijkt wel een broer trouwens. Die beweegt niet. Ja, precies. Ja, het... Maar ik bedoel die ene van 34. Ja, die is die er dan? Die is er, ja. Waar dan? Kom maar tevoorschijn, kom maar! Hey! Hij schat. Die hele speciale zus. Wat moet jij nou hier doen? Hé? Klassie. Ja, kom erbij, kom. Ik had het toch over die hele speciale, de groot... Jouw grootste fan. Ja, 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 ja. Je mag er niet ontbreken. En met twijfel er nog om mee te nemen, ja. Ja. Hé, hey, dat is toch leuk? Gaat je broer optreden? Hé, hey, dat is leuk toch? En dan zie je, zit je dicht bij Henny ineens. Ja. Hey. Henny Huis, wat heb ik vorige keer nog een handtekening voor gevraagd? Heb ik die gegeven toen jij wel, hè? Ja, gelukkig wel. Stel je ervoor dat je dan zegt, nee hoor, ik heb geen tijd voor. Zou je nu lelijk met een mond vol kronen staan? Ja, ja, ja. Hallo. Dag. Hé, hey, waar woon jij precies? Oh, bij. Bij mij thuis. Bij Jerry thuis. Je weet wat hij gaat doen, hè? Beetje niet. Wel. Jawel. Je weet het. Nou, wie dan? Zeg jij dan als die je gaat doen? Je broer gaat imiteren. Zeg dan. Ja, dat is leuk. Hij gaat Marco Borsato. Marco Borsato! Ja. Ja, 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 ja. Leuk, hè? Kom een stukje met deze kant op. En we hebben nog een verrassing voor je. Nog een zus? Ja, nee, niet nog een zus. Ja, ik heb er nog één. Ja, je hebt er meer, dat weet ik. Maar we hebben het eigen Marco zelf even gezegd. Oh, nee. Marco zegt... nou, ik zeg niet wat hij zei. Hij zei, shit. Hij dacht, ja, potverdikkie, maar kijk, we gaan hem even laten kijken. De echte Marco, kijk. Nou, Jerry, daar sta je dan naast Henny Huisman op het podium. Eindelijk de tv-selectie, een hele grote dag. Doe je best. Je doet Ik leef meer voor jou, dat is een mooi liedje. Nou, je hebt je antwoordapparaat in ieder geval op een hele bijzondere manier ingesproken. Ik wens je heel veel succes. Geniet ervan. Je leven hangt er niet van af. Maar doe wel je best. Hey, succes. Leuk, hè? De echte Marco. Dankjewel, Marco. Ja. Dat is leuk, hè? Ja. Ja, dat vind je mooi. De echte Marco die jouw broer toespreekt. Hij zegt alleen iets over een antwoordapparaat dat ik niet helemaal kan volgen. Wat is er met zijn antwoordapparaat? Ik heb op mijn vriendin's antwoordapparaat... een antwoordapparaat tekst ingezongen op een stukje van de waarheid. Ja. En dus toen Marco een keer belde, kreeg hij dus dat antwoordapparaat te horen. En dan hoor je dus een liedje van jezelf ingezongen door iemand anders. Hoe ging dat ongeveer dan? Moeilijk vraag. Elke dag dan bel je mij, als ik er weer niet ben. Ja. Spreek na de piep je boodschap in, dan bel ik als ik er weer ben. Leuk. Goed. Ga je naar de lip brengen? Ga je daar niet? Geef een dikke kus, daar moet je erop. Wist je nog een kus van je of niet? Ik hou van je, Henny. Ik hou van je, Henny. Nina! Hey, kus. Dankjewel, lieve. Nee. Ze staat er op te broeden, hè? Schattig. Mooi. Leuk dat zij erbij is. Heel goed. Heel leuk. Nou, Jenny, kom op. In de lift. Laatste kandidaat. Veel succes. Voorbij zijn alle jaren,
waarin ik heb geloofd dat wij gelukkig waren. En nu het leven weer van mij is, mijn hart sinds lange tijd weer vrij is, ben ik zo blij dat het voorbij is. Oh, oh. Ik leef niet meer voor jou. Je hoeft niet te proberen om hier te blijven staan en mij te domineren. Ik heb te veel moeten verduren en ik heb genoeg van al jouw kuren. Dus het is tijd je weg te sturen. Te vaak heb jij me laten zakken, want ik heb genoeg van al jouw makken. Je moet gewoon je spullen pakken. Als laatste, als toetje, als uitsmijter, zeg maar, Jacques. Ja, dat roept natuurlijk herinneringen op aan destijds toen wij Marco Borsato zagen komen. Jij weet altijd die tijd als film Billy dan, Vera. Ja, maar het hoort er even bij, want het was wel in jouw show dat diezelfde Borsato, dat wou ik even zeggen, toch uiteindelijk groot geworden is. Zo groot als hij nu is, dat hij nu wordt geïmiteerd. Dat was eigenlijk mijn bruggetje. Ja, dat is wel. Ik probeerde iets aardigs te zeggen. Ja, ja, laat je even niet door. Oké, goed. En dit nummer, Ik leef niet meer van jou, dat heeft natuurlijk drie sferen. Dat rustige lagen en dan een beetje die middensfeer van mooi hoog. En dan tenslotte het uitschreeuwen. Want dit nummer is natuurlijk geschreven, Ik leef niet meer van jou, op weg van Denise naar Leontien. Dat is duidelijk. Heeft hij jou dat verteld dan? Nee, maar dat voel je. Dat merk je in alles. Dat zou jij zelfs door kunnen hebben. Maar goed, jammer. Hartstikke lastig nummer. Ja. Maar wat erbij hoort, is natuurlijk niet alleen te trachten in de buurt van die stem te komen. Daarbij is natuurlijk ook de presentatie, de performance, de showman die Marco is. Ja. En dat vraagt dus nog wel enige oefening. Dus ik zeg dus als uitsmijter van deze show, zeg ik, Henny, een uitsmijter zonder ham of roastbeef, met alleen gebakken eieren, kan ook. Ja, ja. Zo'n simpele uitsmijter. Ja, ja. Heel eenvoudig. Het is maar net waar je trek in hebt natuurlijk. Ja, precies. Guus, een gebakken eitje gaat ook lekker zijn. Absoluut. Ja. Absoluut. Ja. Nou, Marco heeft heel veel hits gehad. En je kan er een hoop kiezen. Ben je niet jaloers op ook, of niet? Nee. Jawel. Ja, natuurlijk. Iedereen is jaloers op hem. Dus ja. Ik ook.
Ja. Maar, je lijkt wel een mens. Ja, bijna. Ja, sinds je 10 bent ga je vaker naar het toilet. Want je bent zenuwachtig voordat je moet optreden. Ja, dat is echt zo. Maar je hebt Marco heeft heel veel hits gehad en jij kiest de allermoeilijkste eruit. En dan de ene moment zit ik te kijken van ja, dat is hem. En de andere keer denk ik nee. Als ik dan moet samenvatten, denk ik, zie je gewoon iemand die heel graag zingt en dat goed kan. En gewoon een mooi liedje heeft gekozen. En doe dat vaker, want zingen is toch wat je het liefste doet. Oké, dankjewel. Dus mij ook, ja, dat is leuk. Denk. En dames en heren, ik kan me voorstellen dat je thuis denkt van, nou ja, ik zou het graag nog een keertje willen zien. Nou, er komen alle fragmentjes, alle 6, nog een keertje voor u aan.